energiecrisis die zorgde voor ongeziene facturen en financiële drama's. En om dit in de toekomst te vermijden, moeten we misschien onze energie zelf beginnen maken en investeren in zonnepanelen of in thuisbatterijen. Dat klinkt allemaal goed, maar ook hier kunnen we wel eens meer betalen dan verwacht. Want die zon daar, die schijnt niet altijd even fel. De kosten van batterijen, die kunnen oplopen. En uw beloofde premies, die kunnen plots weer verdwijnen. Nu, dat kan allemaal. Maar wat er exact gaat gebeuren in de toekomst, dat weet niemand. Welke keuze moeten we dan maken vandaag? 8 zonnepanelen? 12 zonnepanelen? Met of zonder zo'n dure thuisbatterij? Wel, met mijn nieuwe methode kan ik in enkele seconden miljoenen scenario's doorrekenen voor de toekomst. Ik kom dus razendsnel te weten met welke keuze je risico loopt op enorme onvoorziene kosten en met welke keuze je de komende 20 jaar op beide oren kan slapen. Voor een gemiddelde gezinswoning komt dit neer op 15 zonnepanelen en een thuisbatterij. Je betaalt iets meer in het begin, maar je zit safe voor de komende 20 jaar. Je hebt een robuuste installatie. We gebruikten deze methode al bij 7 bedrijven. En meer nog, op dit eigenste moment kijken we naar een betrouwbare energiemix voor heel België. Op die manier maken we van die energiecrisis een verre herinnering en kijken wij terug naar onze energie van de zonnige kant.